Al is de wenningmerk helemaal oespant. Het bloot echt wel mogelijk om een wenning te keerpen. Alleen nog maak je dan de dream van een instapkleren wenning, maar een flitsend VT wonen interieur misschien een beetje bijstellen. Dat zei het Usnijen wenningmerk-expert Theo Vos. Hij is directeur van een groot makelaarskantoor in Friesland, maar vestigingen in Snits, Ljout en Stiens. Het is zelfs wel mogelijk om een huis te keerpen voor een bedrag dat leger luidt als de vraagprijs, zei zijn betoog. Hij wil daarmee het beeld bijstellen dat je alleen nog maar een huis keerpen kan toch 4 boppen de vraagprijs te bieden. Zonder behoud van financiering bijvoorbeeld. Theo Vos, goeiemiddag. Goeiemiddag. Ja, dit is wel een opmerkelijk boodschap. Een huiskeepje voor onder de vraagprijs. Het kind anno 2024 nog CCO. Een soort wanhopige huizenkeepers die zal dat als muziek in de eren klinken. Maar hoe is het mogelijk? Ja, het is absoluut mogelijk. Alleen er natuurlijk wel een nuance bij maken worden. Want er zijn natuurlijk heel veel mensen die toch wel heel wanhopig op ziek zijn naar je wenning. En die misschien ook al een jaar en in sommige gevallen al 2 jaar op ziek zijn. En waar het al heel moeilijk wordt om ertussen te komen. Die groep is er zeker. Alleen wat wij heel volle zorgen is dat er toch heel vaak bij een bepaald type wenningen gebeurt. En ja, als je daarna op ziek bent, dan maakt het tussen merken wel heel moeilijk. Ja, maar wat voor huis kun je dan nog keerpie werd dat de oorsma is? Nou ja, wij zorgen gewoon bij een bepaald type wenningen. Als dat even beslist van een wenning die voor een grote doelgroep bereikbaar is. En waar de wenning ik echt al is. En was die in de intro juist de VT wonen look. Ja, er zijn natuurlijk heel veel mensen die op dit moment in een hele krappe markt binnen. Die er net tussen kunnen komen. Ja, daar zorgen wij gewoon dat er tientallen mensen op aanvliegen. En wat natuurlijk heel erg die prijs gaat opdruwen. Maar wij zorgen heel oren dingen in de merken. Waar de kansen wolvormingen is. En dat binnen met name die wenningen die nog net al binnen. Een kluswoning? Een kluswoning, ja. Ja. En wat we daar zorgen dat die wenningen in gemiddeld zo'n best wel langer te keep zitten. Op een gegeven moment moet die hand wel even uit de mouwen strookt worden om. Want er moet gewoon heel veel gebeuren. Ja. Maar dan is die vraag van, als je nou helemaal net handig bent, ja, wat mat je dan? Want vakmeester bent toch ik? Haast net te fien en net te betalingen. Nee, maar als dan dat wel even vergelijkt is, maar wat er overboden wordt op wenningen die wel al binnen, ja, dan hoor je toch best wel een heel groot budget over om die wenningen dan nog te verbouwen en volledig naar je zin te maken. Ja, want wat is er eigenlijk al binnen op dit moment? Wat is normaal? Het is alweer even dat ik een wenning kocht, hè, dus ik weet het net. Wat zijn bedragen die daarbij broekt worden? Ja, als juist in sommige situaties wordt er echt wel tot 20% en soms nog wel meer overboden op basis van een vraagprijs. Dus dan gaat het echt tot 10.000 euro's. Ja, dan gaat het dan echt in koer. En dan is jouw betoog voor die centen kun je eigenlijk best wel leuk verbouwen. Ja, voor die centen kun je best wel verbouwen. En daarmee is juist ik heel vaak nog wel dat er echt wel onder de vraagprijs verkocht wordt. Ja, ja. Alleen dan, ja, er zijn heel veel mensen die zorgen er gewoon op. Ja. Die zorgen er op om die verbouwing dan of hetzelfde te doen, of dat al je te organiseren en te regelen. Wees in de normale situatie toch een aantal maanden dan ik in de rotsen komt te zitten. Maar dat kan je toch echt wel volle yield die besparen. Maar dan is toch de vraag van, waar is dat dan bleun? Want ik denk dat het 40, 50 jaar lang heel gewoon weer dat starters op de wenningmerken eerst stevig aan het klussen gong. Wat is er maar gebeurd?
Ja, dat klopt helemaal. Wij zijn natuurlijk wel in een situatie in de wereld trekken waarin we eigenlijk alles snel willen en ik gemakkelijk en snel willen realiseren. En dat is juist heel simpel daarin dat ik in de wenningmarkt van toepassing op dit moment is. Maar toch, hè, je weet dat de wenning niet zo heeg is. En er zijn heel veel mensen die echt heel graag een huiskeepje willen. Die graag een plakje hebben willen. Ja. Brengt hun dat dan net op de drempel? Ja, nou ja, als je dat wil willen, als je zegt van ik wil een aantal maanden wil ik verbouwen en wil ik klussen om wil die wenning naar het centemeidje die ik zelf voor eigen heb. Ja, het grote voordeel is nog een keer dat de financierders, dus de hypotheekverstrekkers, die hebben mij hun producten daar best wel op inspelen de laatste jaren. Dat heel veel mensen net weten. En dan, er binnen best wel heel veel constructies voor mogelijk om die hele verbouwing dan te financieren. En daar ben ik nog maar oren constructies binnen voor mogelijk om dat op dezelfde manier te financieren dan dat de wenning op een gegeven moment helemaal clear is en dat is die capers. Ja. Dus financieel ben de mogelijkheden er wel. Ja, financieel ben zeker de mogelijkheden ervoor. Ja, maar dan is het goed dat je van tevoren heel goed inlezen, denk ik, of wat wel en wat kan. Ja, dat is het punt. Als je het is een belangrijk punt als je nou een woning wil kopen, een wenning wil kopen die A is, of je wil een kluswoning kopen. In beide gevallen geldt er eigenlijk wel echt 2 regels. Je moet je financieel met je gewoon hartstikke goed voorbereiden. Bij een hypotheekpartij of bij een bank. En het tweede punt is, als je dan die merken opwollen, dan haast ik wel een bepaalde vorm van expertise nodig. Wat moet ik bieden? Want het is zelfs al voor mensen die er volle kennis van hebben, die zijn soms al verbaasd. Ja. Zelfs dus jou ben je soms vernuiveren. Ja, absoluut. Ja. En dit steen, dat is naar op die merkkomst. Ja, dan is het heel moeilijk om in te schatten. Wat moet ik nou voor die wenning bieden? Ja. Dus als dat nou een expert is, het is een omke die er volle verstand van had, of het is een aankoopmakelaar, dat maakt het net zoveel uit. Nee. Maar even de tips op een rijtje dus. Zorg ik eens naar een huis wat nog net clear is, wat dat VT Wonen interieur in zit. En zorg je goed van tevoren dat het wist wat bierenkist en wat financieel mogelijk is bij zo'n huis. Ja, wat financieel mogelijk is. En daarna is ik van lid die gewoon daarin ik begeleider terug in je die er verstand van had. Nou, dank u wel voor de tips. Wij jaren jou vaker hoe de ontwikkelingen op de wenningmerk Takamwana dan ergens eind van de maanden dan treffen we elkaar weer. Dank voor nou. Hartstikke goed. Theo Vos. En graag die. Oké, ontzettend directeur van een groot makelaarskantoor.